Mijn droom is zeker wel top 5 te halen en gewoon vast in de Grand Slams te staan. Neem je nou nog bijzondere dingen mee? Ja, het belangrijkste is eigenlijk mijn rackets en mijn tennisschoenen en mijn kleren. Eigenlijk wat ik wel moet dragen op de baan. En hoeveel rackets? 5. 5 rackets. Dus ik heb er genoeg om kapot te gooien. Gebeurt dat wel eens? Nee, ik gooi niet met mijn rackets. Ik sla soms een bespanning door, maar ik gooi niet met mijn rackets. Nee. En hoe belangrijk is die tenniskleding? Ja, dat is wel belangrijk. Ja, ik heb een sponsor die ik draag, dus dat is wel belangrijk. En moet het nog een bepaalde kleur zijn? Ja, dat is elke keer verschillend. Ik vind het wel leuk om een leuk setje te hebben, dus ja, het zijn mooie kleren. Nou, mijn ouders die speelden altijd eigenlijk voor de lol tennis en die speelden alle toernooitjes, open toernooitjes. En vroeger ging ik eigenlijk altijd al mee. Dus ik ging van kleins af aan al mee naar een tennisbaan en ja, ik ben er eigenlijk al mee opgegroeid. Eigenlijk op het moment dat ze in de kinderwagen zat mee naar de tennisbaan en kunnen lopen en een bal en een racket in de hand. Ik vond het gewoon altijd leuk en ik liep altijd met een tennisracket in mijn hand. En toen hebben mijn ouders me eigenlijk op tennisles gedaan toen ik 4, 5 jaar was. En ja, toen zei inderdaad mijn trainer van er is wel talent. En toen ben ik eigenlijk doorgegaan. Ja, ze is begonnen met 4 jaar met tennisles. En ja, vrij talentvol. En, mensen zagen dat en op het 7e jaar vroeg de bond van God wil je niet komen trainen bij ons 1 keer in de week. En dat 1 keer is 2 keer geworden. 3 keer, 4 keer, 5 keer eigenlijk. Ja, dat is zeker moeilijk, want er is gewoon heel veel concurrentie. En je merkt ook gewoon dat meiden gewoon sterker worden. En dat het heel dicht bij elkaar ligt. Ik kom van de 300 vandaan en nu richting de 200. En dat ligt gewoon zo dicht bij elkaar. Dus het is gewoon heel moeilijk om nu die laatste stappen te doen. En ja, daar moet je echt wel sterk voor zijn. Ja, ik ben gewoon elke dag in Nederland hard aan het trainen. En dat is gewoon van 's ochtends tot 's avonds, of tot het einde van de middag. En dan in het weekend probeer ik wel wat leuks te doen. Maar ja, vaak ben je dan ook gewoon best wel moe van de hele week trainen. Dus het is wel veel opgeven, ja. Is het leuk om met je zus in te slaan? Ja, dat is wel leuk. Omdat eigenlijk spelen we nooit zo vaak samen. Dus het is wel leuker op dit soort toernooien. Het is niet zoals mensen denken, oh leuk, ze gaat naar dat land toe. Leuk, dan komt ze ergens en het is allemaal leuk. Maar dat is het niet altijd. Tuurlijk is het leuk, ik vind het leuk wat ik doe. Maar ik zie vooral hotel, tennisbaan en in de fitness. En dan is het gewoon elke dag doen wat je eigenlijk moet doen. Ja, natuurlijk heb je dat in je achterhoofd. Ik bedoel, ik zou het fantastisch vinden dat ze ooit die Grand Slams zou kunnen spelen. En daar werkt ze voor. En ja, ze is redelijk goed op weg om eventueel komende winter kwalificatie te kunnen gaan spelen. Nou, ik ben Amerika geweest, Australië, Japan. Dat zijn eigenlijk de grootste, wat eigenlijk echt het meeste ver weg was, maar ook gewoon heel Europa. Eigenlijk, ja, Bulgarije, Roemenië. De WTA-toernooien, de allerhoogste, die spelen nog niet heel veel. Ik probeer af en toe nu te spelen. En ik ben wel laatst in Zweden geweest en dat is gewoon een heel mooi toernooi. Dat is gewoon het mooiste WTA-toernooi. Dus dat is wel anders dan dat je lage toernooitjes speelt. Dan moet je alles zelf regelen op een laag toernooi. Je moet hotel boeken, je moet kijken waar het goedkoop slapen is. Want dat soort dingetjes moet je goed uitzoeken. Maar als je naar een WTA-toernooi gaat, dan ja, slaap je in goede hotels, mooie hotels. Het is gewoon wel anders geregeld en veel beter.
heb wel dezelfde dingen wat ik altijd doe met mijn racket. Mijn gripje draaien en dat soort dingetjes. Mijn logo in mijn racket zetten. Dat is wel altijd op een bepaalde manier. Ik wil het ook altijd zelf doen. Niemand hoeft er aan te zitten. En ik heb ook niet graag als iemand aan mijn racket zit. Maar ik praat er niet tegen, dat niet. Maar ik wil wel graag dat die bij mij is. Dat voel ik. Ik voel hoe die zit en dat soort dingetjes. Ja. Langs de baan is wel eens lastig. Vrij nerveus, zenuwachtig. Aan de andere kant maken we heel leuke momenten mee met het tennissen. Ja, genieten. Voor de match of the day hebben wij vandaag de Nederlandse Valeria Podda, 21 jaar oud, afkomstig uit de regio, namelijk Leiden-Dorp. Als we Nederlanders zijn, ik probeer altijd met de Nederlanders op te schieten. Dan heb je toch meer gezelligheid, kan je lekker Nederlands praten. Alleen, je hebt echt meiden tussen zitten. Ja, dat zijn echt bitches, laten we het zo zeggen. En dat voel wel, je voelt het wel, dat het soms echt wel haat en nijd is. En om dit Nederlands onderrondje compleet te maken, staat aan de overkant zometeen van het net Leslie Kerkhoven. Leslie is 21 jaar oud, komt uit Zierikzee, staat 251 op de mondiale ranglijst. Dames en heren, nogmaals applaus voor Leslie Kerkhoven! Ja, ik vind het spelletje gewoon heel erg leuk om te spelen. En je moet gewoon wel plezier in hebben. En dat gaat ook wel gepaard met het winnen natuurlijk. Als je wint is het altijd leuk. Als je verliest dan is het altijd minder. Maar goed, dan moet je wel zien te komen dat je wint. Ja, ik ben niet heel uitbundig. En dat kan soms wel negatief zijn als je ook voor staat, moet je het ook laten blijken. Maar ik heb het ook, als het juist niet goed gaat, dan ben ik wel rustig. We hebben er heel veel tijd en heel veel geld in geïnvesteerd. Vanaf het 5e, 6e jaar denk ik, tot dan min of meer de 18e. Altijd mee op pad geweest, overal gebracht, overal gehaald. En gelukkig nu zelf een rijbewijs en kan ze zelf op pad. Ik vind dat ik een hele leuke tijd heb gehad in de junioren met de Grand Slams die ik heb gespeeld. Vooral ook gewoon de tijd in met wie we reisden en gewoon hele leuke mensen en leuke coaches. Met Jong Oranje was dat. Dat was heel leuk. Ik heb ook een tijd gehad dat ik Nederlands kampioen werd in Rotterdam. Dat is nog maar 2 jaar geleden. Maar ja, dat was ook wel mijn, dat vind ik toch wel een mooi moment ook. En nu ga ik douchen, uitrekken en dan ga ik naar huis slapen.